Hallo, welkom bij Kikker TV. Vandaag zijn we in Groede bij het project Velden van Tijd en Ruimte. En wij gaan kijken wat het precies is. Ik ben Manja Kind, beeldend kunstenaar, komt uit Bilder-Vangsterdallen en het project is Velden van Tijd en Ruimte. Ik ben Jan-Pieter van den Bos en ik ben de medewerker, zullen we maar zeggen. Velden van Tijd en Ruimte is een project dat is al in diverse gemeentes uitgevoerd. In de gemeente Eemsmond, gemeente Rijdenland. En de bedoeling is dat die tenten eigenlijk in het vrije veld staan. Zodat je erin kunt zitten en op een hele andere manier je omgeving kunt bekijken. Het gaat om waarnemingen. Het gaat om waarneming, ja. Ja, Veel. Iedereen is enthousiast. Alle leeftijden En, ook. ja. Er is ook een klein onderzoekje bij. Hè? We vragen aan mensen wat het nou zo speciaal maakt om hier juist in dit stukje Zeeuws-Vlaanderen te wonen. En je krijgt heel veel dezelfde dingen te horen eigenlijk. Heel vaak hoor je dat het vroeger mooier was, dat ze het verpesten met een heleboel dingen. het dus, commerciëler wordt, te ja, commercieel, ja. vol. Ja. Je krijgt nog een uitloop straks in Aardenburg, hè, de culturele week van Aardenburg. Daar komt de afsluiting met een tentoonstelling en daar is een unit te zien met ons werk, jouw werk. Ja, en er komt ook nog een presentatie in de dorpshuizen van het hele project. Kikker TV vindt dit een leuk project. Bedankt voor het kijken.